In de donkere hoeken van Rotterdam besloten een groep studenten de nacht wild door te brengen. Mark en zijn vrienden hingen in de garage en besloten wat plezier te maken door in de jacuzzi te springen. De koude lucht maakte het warme water nog verleidelijker. Maar wat er ook gebeurde, ineens kwam er een vreemde man binnen. Hij droeg een zwarte jas, witte broek en grote koptelefoons. Toen ze vroegen wie hij was, zei hij Seth. Maar zijn ogen waren zo leeg, het leek alsof hij niets voelde. Deze man gaf geen ene moer om wat er om hem heen gebeurde en begon in de jacuzzi te stappen. Hij trok zijn kleren uit en ging met alleen zijn ondergoed in het water zitten. Iedereen was in shock, maar het gekste was dat hij opeens zei: "Ik heb een kind seksueel misbruikt." Ze waren natuurlijk helemaal van de kaart. Ze wilden hem meteen eruit halen. Maar de man, zonder een woord te zeggen, liep de diepte van het bos in. Niemand kon iets doen. Ze stonden in angst. Die nacht sloten ze alle deuren. Ze hoorden geklop op de deur. Mark en Kyle besloten naar buiten te gaan en te kijken. Ze vonden een telefoon vlak bij de jacuzzi. Maar toen ze de telefoon bekeken, lieten ze hem meteen vallen van schrik. Wat ze op het scherm zagen, weet je wat? Seth! Dit keer stond hij buiten het raam naar hen te kijken. Zijn ogen waren groot, zijn gezicht bleek en hij glimlachte op een enge manier. Ze belden meteen de politie en binnen een paar minuten kwamen ze aan. Ze doorzochten het bos en vonden Seth. Maar er was iets vreemds aan de hand. Seth zei niets. Hij staarde gewoon naar het huis. Toen arresteerde de politie hem en namen hem mee. Maar daar stopte het niet. Mark zag een paar dagen later een video op Instagram. Een meisje deelde een video waarin ze vertelde dat er 's nachts een man rondom haar huis liep. Deze man was niet Seth, maar er was blijkbaar nog iemand anders. Het leek erop dat Seth niet alleen was. Mark kon die nacht nog steeds niet vergeten. Hij vroeg zich nog steeds af of er buiten nog meer mensen rondhingen. De angst, op de een of andere manier, was niet verdwenen van die straten.